We hebben hier een heel mooi kartontje, maar alleen sonkes en kleurtjes. Deze. Ja. Die zit. Ik dacht al. Oeps. Ja, dat kijk je. Ja, dat staat er. Maar maakt ik nog een fout. 1 plus 3. Ja, Oh, guy, hebben we genoeg in de dam? Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlag. Joet, een knutselvlag van Chits. Wat gaan we doen? Nou, ik laat je hem even zien. We hebben hier een heel mooi kartontje, maar alleen sonkes en kleurtjes. Ik haal even een licht beginnetje maken. Wat voor kleuren zien we hier al, jongens? Red, Ja? blauw, Ja? oranje en groen. En groen, juist. Dit zijn de antwoorden. Dus de vragen, de sonkes, maar altijd een van deze antwoorden hebben. Dus of een 1, of een 2, of een 3, of een 4. Nou, er zijn nog een paar vakjes hier. Dan wil ik jaren vragen of die nog wat sonkes bedenken kan. Ja. Werd het antwoord dus 1, 2, 3 of 4 van is. Beetje moeilijk? Nou, net heel moeilijk, maar gewoon. Ja, dat in een van die antwoorden. En zaken dan maar eens toe aanzen. Zo, ik ga hier al die hele leuke dopjes. Blauwe dopjes, rode dopjes, oranje en groen. En dan maar eens toe aanzen. Als het antwoord 1 is, dat is rood. Maar eens toe er een rode dop op doen. Als het antwoord 2 is, Die een blauwe dop. en dan draaien. Als het antwoord 3 is, maar is er een oranje op doen. En dan ik is ook het beginnen? een groene. Ja, met je maar ja. En dan is een groene. Juist. Nou, misschien is het handig als toen krekt even die verstoppers. Dan doe je haar en ik de sonkers maatje. En dan roep ik die samen weer op. Yes? Ja. Wie had je? Oké. Deze. Ja. Die zit. Oké. Dat is wel leuk, ja. Als wat, Antwoord. een maatje het span, jongens. En dan gaan we dus aan alle sonkers bij de helemaal zaken. En zullen we eens even zien dat het lukt. Nou, dit is natuurlijk zo'n moeilijk maatje of makkelijk maatje als worst. We gaan nooit tot en met 4, maar het is natuurlijk echt hegere cijfers de deel zetten. En dan gruttere sommaatjes. Dus Hey. voor elke leeftijd kist dat geschikt maatjes is, maar. Even zien. Misschien nog een dit keer antwoord. Ja, een keer zo. Je zit het, hè? Zullen we eens even zien hoe goed dat als het op squallen gaat met die rekeningszaken, Thomas? Ja, maar zo'n beetje hier, kom ja. We maken nog 2 sonkers. Oké. Welke antwoord hebben we dan net? Oh nee, dat kan net. Ik dacht al. Oeps. Ja, dat kijk je. Ja, dat staat er. Maar maakt ik nog fout? Oh, die hebben we al. Ik weet net al dat het erop past, maar oké. Ja. Gewoon heel de... Domme. Beetje moeilijker dan maakt het jaren heen. Dat is spannend, jongens. Oh, ja. Oké, we moeten nog 1 somke betekenen zaken en dan ben je aan de beurt, jongen. En trouwens, het mag per se de nummers, maar per se wat er bovenop zit. Ja, dat is het antwoord. Ja. 1 van de 4 bovenste staan. Dus het is of het antwoord is 1, of 2, of 3, of 4. Oh, maar bijvoorbeeld echt van echt met vriendjes of zo. Ja, dat ken ik. Dat ken ik. Welke? Ja? Ja. Oké, we gaan de lijst som doen. En dan is het zaak zijn beurt. Maar is toen nog bij mijn stoel zitten, zaken? Maar ik zou zeggen. Oké, Jara gaat alle sonkers aanmaken. En nu is het ons zaken de taak om de sonkers op te lossen. Neem eens even mee. Dus vertel even wat stinkt en wat dorst. Ik ben heel benieuwd. Die van boven, Dat is lezen. Ja, die ik helemaal naar beneden. oké. Dus Nou, dan eerst lees met maar deze. voor. 3 min 2. Reet, dat is dus 1. Ja, Wat is 2 min 6? we hebben Wie deze? 6 min 2. Oh ja. Dat is jou. Oké. Juist, klopt. Wat We is... checken ze voor hem, Jara. Ja. Wat is... 1 plus 3 is 4, ja. Jou. 2 keer 2 is 4. 1 plus 3.
Fjouwer. Oh, guy, hebben we genoeg in de dan? Oh. 2 plus 2. Ik het net. 10 min 6. Fjouwer. Oh, nou wist je het wel. Oh, dan door de green kruisko. 8 missel. 8 min zo'n. 8 min zo'n. Is. Juist. 4 min 2. Ja. 4 min 2. Ja. 3 keer een 1. 3 keer 1. Dat is draaien. 100 min 99. Dit weer de moeilijke zo, jaren, hè? 100. 100 min 99. Haast 100. 99 plus, wat is 100? Dat was 0. Goed zo. 0. 1 plus 2. Dat is de makkelijkste. Oh, wie maar denkt dat het moeilijk weer. Nee. Nou. Dat is de makkelijkste. 1 plus 2. Dat is draaien. Ja. 1 keer 2. Dat is ook draaien. Juist. 8 min 6. Dat is het woord waar. Ja. En 2 plus 1. Juist. Dat is makkelijk. Heel goed dingen zaken. Nou, inderdaad, zaken kunnen haast wel wat moeilijker soms. Had ik wel eens gehad, ja? Dus je kunt Nee, mooi kom op. in beeld. Zo. Zaken kunnen dus haast wel wat moeilijker soms, hè? Maar dit is dus heel makkelijk, want het haast nodig. Karton, stiften en wat doppen. En dan, nou, ik is het heel simpel, dit maar de been maatje. Dus ik zou zeggen, lijkt het die echt leuk en gist het echt wel. Laat het u dan even weten en laat even zien hoe die hem dat dan doen. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet de duimpje omheen en via het net de chiller te downloaden van een tablet als telefoon. Op een nightje slag. Hoi!